Lieve vrienden, welkom bij deze nieuwe audio. Dit keer gaat het over ontspannen, doch actief leven. In deze gestreste maatschappij is het vooral gespannen, actief leven. Dus de kunst is om je te leren ontspannen. En dat kan. Wat vaak wordt vergeten in de ratrace van de dag met de drukte en wat hurt of wat moet, is dat jij jou niet doorhebt. Want je rent achterna wat je denkt achterna te moeten rennen. Maar zie je dan nog de schoonheid in dit moment? Bijvoorbeeld de schoonheid van een bloeiende tulp die ik nu voor me zie. Of een kaars die kan branden. Of de zon die schijnt. En dat je echt ten diepste de waardering ervaart in dit moment nu. Daar zit al die ontspanning daarbinnen. Het wordt dan ook stil in de waardering van dit moment. Dus wat waardeer jij nu? Waardoor je meteen meer tot leven komt, wat feitelijk zo is, als je benoemt wat je waardeert. En terwijl ik stil ben, kun je dus binnen jezelf bevragen. Omdat zelfzorg niet is dat je naar Netflix gaat kijken of klakkeloos leuke dingen gaat doen. Wat niet verkeerd is, maar je zult versteld staan hoe het neerkomt op ook afleiding en niet dat je het hebt over jou en wat voor jou belangrijk is van binnen. Dus om ontspannen actief door het leven te gaan, wat voor mij heel normaal is, wat in feite ook normaal is, want het leven is ontspannen en behoudt zijn schoonheid zonder het aan te raken of er iets van te moeten willen of iets van te willen eisen. Dus ik kijk nu naar de natuur in de tuin. Het is stil, de zon schijnt met een blauwe lucht in dit moment als ik het inspreek. En wat het weer ook is of hoe jouw omgeving ook eruit ziet, dit is dan schijnbaar jouw film waar jij in zit, waar jij voor kiest. En als je het niet prettig vindt waar je je bevindt, dan zit er spanning op. Een spanning is altijd gedoe. Dus merk eens op wanneer je je helemaal ontspannen voelt. Of wanneer niet. En dat heeft heel veel redenen, zonder dat je in goed en fout gaat zitten en afkeurt en Joost mag weten wat. Doe dat niet. Maar laat de boel eens terwijl je ervaart wanneer er ontspanning op te merken is en wanneer niet. En ga dan binnen jou ervaren waardoor dat komt. Zonder dat je in je verleden hoeft te grijpen en allerlei ingewikkelde dingen. Maar in die situatie waarin je dan de spanning opmerkt, waardoor komt dat? En dat is iedere keer weer
de rest van je leven. Want zolang je op aarde woont, is er altijd sprake van spanning. Want dat heeft te maken met de type energie die mensen klakkeloos aannemen dat dat normaal zou zijn. Namelijk een spanning, waar dan ook. Maar dat is kunstmatig. Er gebeurt iets niet in lijn met jou, waardoor je de gespannenheid ervaart. Dus waar komt dat door? En dat komt nooit door de ander. Jij hebt de ander uitgenodigd in je leven. In jouw film. Dus als jij het uit hebt genodigd binnen jouw eigen film van het leven, wat vind je daar dan van? Dat jij dat in jouw leven hebt gecreëerd en neer hebt gezet of dat hebt laten ontstaan. En blijf vriendelijk vervolgens naar jezelf. Dus je kijkt naar de film zonder emoties en toestanden. Je mag wel emoties hebben, want het geeft informatie. Maar we hebben het over observeren van jezelf. In wat je doet, wat je niet doet. Zodat je feitelijke informatie verzamelt over jou. Omdat jij naar jou kijkt zonder dat je iets van de ander hoeft of moet. En dit is heel erg belangrijk voor jouw voorwaartse bloei, voor je voorwaartse stappen. Ik heb het niet over hoe briljant en fantastisch je ook al bezig kunt zijn in facetten. Die schouderklopjes kun je aan jezelf geven. Daar gaat het niet over. Je wilt voorwaarts bewegen in de stagnaties binnen in jouw leven. En dan gaat het over: ervaar ik mezelf als ontspannen? En zo niet. Waar komt dit door? Binnenin mij. Dus je ontslaat de ander dat die iets moet doen voor jou. Niemand hoeft iets te doen voor jou. Jij hebt wat te doen met jou, want het is jouw film en jouw creatie. En zo hou je hem bij jou, kom je meer uit bij jou, omdat het gaat over deze. Het gaat om de kern van binnenin jou naar jou toe. De acties waar ik het over heb, dus ontspannen in actie leven, die kun je dan ook gaan bekijken, daarna een soort van, of parallel. Ben ik actief terwijl ik gespannen ben, of ben ik actief terwijl ik ontspannen ben? En die actie, die hoort bij het leven. Dus of je nou aan het tuinieren bent, aan een boodschap aan het doen bent, aan het koken bent, aan het werk bent, noem maar op. Dat maakt niet uit. Het gaat over, je wilt het leven door je heen ervaren. Dus verder bloeien, want je kunt verder bloeien als je leeft, als het leven door je heen stroomt. En dat gaat dus over ontspannen zijn, zodat je kunt bewegen, zodat je kunt bloeien met potentie. Je hoort dan ook dat ik niet met andere dingen bezig ben, met iets moeten behalen of resultaten of uitkomsten. Dat hoor je mij niet zeggen. Vandaar luister letterlijk wat ik heb gezegd in deze audio en hou het ook letterlijk bij deze taal die ik benoem. Dus dat je niet eigen taal erbij haalt of doorinterpreteert. Het is precies wat ik deel en niets anders dan precies dit,
Wil jij je meer ontspannen ervaren, waarbij die actie dan komt en plaatsvindt? Het hoeft niet allemaal vlekkeloos te gaan, dat is ook weer zoiets, want dat is ook weer verkrampen en perfectionisme, dus onzekerheid. Kalm maar, kalm maar, kalm maar. En dat is veel belangrijker. Dus in wat je doet in deze, precies hiermee, dan dat je bezig bent al met een uitkomst en dat je resultaten moet tonen. Want daar zit het hele bestaan niet op te wachten, het leven zelf ook niet. Je bent er, dus je blijft eigenlijk af van jou en je laat het gedijen, je laat het vormen. En ook daar ben je dus niet mee bezig, dat gebeurt, omdat je je bezighoudt met jou. Dus altijd weer terug alleen binnen jou met het gegeven wat ik nu deel over ontspanning en actie. En hoe dat in elkaar zit voor een stukje nu, in deze audio. Graag tot snel weer. You are, we do, it's... Ah ja.